Als je een beetje zoals naar het historische perspectief van het WK Sprint, ja, daar wil ik helemaal in net aan. Hast je zo een idee hoeveel Friesen ooit wereldkampioen sprint worden binnen? Ik heb echt geen idee. Nee. Ja, 0. 0? Oké, ja. Nou, het is zo mooi werd dat ik ooit dat een keer verbrekken en om het wel te worden. Hast je überhaupt een idee hoeveel Nederlanders er wereldkampioen sprint worden binnen? Bij de vrouwen? Ja. Nee, dat zoek eigenlijk ik net niet. Ik ben net zo van de statistieken eigenlijk. Ik net van de schelen eigenlijk. Nee. Nee. Oké, nou, treien binnen het ik maar. Het binnen net zo heel volle. Dat jou maar ik maar een beetje om hoe bijzonder het is om zo'n titel te pakken. Hast dat ik een beetje terugviel, dat ik een beetje in oren naar dit toernooi daar? Ja, het is natuurlijk wel een bijzonder toernooi. Want normaal hebben we het altijd over losse afstanden. En nu is het echt een weekend. Dus hoe jouw afstand wie dan de beste is. En ik vind dat eigenlijk wel heel erg leuk. En daarom vind ik het ook wel heel erg jammer dat het net elke keer een WK sprint is. Want ik vind het wel gewoon heel leuk om zo'n toernooi te rieden. Dus ja. Maakt het dat leuk? Nou, het is gewoon een keer van alles gebeuren. En dan mag ik gewoon voor jou een keer laten zien dat ze een goede rit kan rijden. En dan is geen foutjes meintje. Dus ja, dat maakt het ik wel weer heel erg spannend en ik wel weer heel erg leuk. Is dat dan ook iets wat hij goed lijkt? Ja, ik hoop het. Ja, nou, ik heb dit hier dan net één keer een toernooi rieden. Maar over het algemeen, ik viel me wel heel goed. En de 1000 meters ben dit seizoen heel constant. En mijn 400 ik. Dus ik hoop gewoon dat ik dit weekend voor jou een keer een goede rit kan laten zien. Ja. Als je even naar de concurrentie, dan is onder andere Jutta Leerdam natuurlijk een grote concurrente. Het laatste WK-sprint werd ik tweede achter haar. Maar ja, zij had natuurlijk, laten we eerlijk wezen, een minder seizoen. In hoeverre zit dat dan toch stiekem in achterhollen dat je denkt, ja, daar toch binnen die kansen, laten we eerlijk wezen, misschien wel wat groter dan oors. Speelt dat mij? Ja, alleen de Mio Takagi doet ik mee. En ik acht haar de grootste kanshebster. Want zij riet super goede 1000 meters. En zij kan ik een hele goede 400 rieden. Dus dat zag ik wel echt als de grootste concurrent. En ja, ik weet net wat Jutta doet. Als zij haar oude vorm had, is ze natuurlijk wel heel erg goed. Maar ik heb dit hier al meerdere keren laten zien dat ik een groot gat kan slaan op de 400. Dus dat is wel mijn voordeel, denk ik. Ja, dat mag slaan op de 400. Ik ten opzichte van Takagi, denk ik. Ja. Hoe realistisch is dat? Ja, ik denk dat de druk vooral bij Takagi leidt, omdat ik zo eigenlijk net weten wat voor 400 zij op dit moment in de benen had. Maar ik verwacht een hele goeie, want zij riet, als ze zich focust op de 400, ik hele goede 400 en dan is het wel een van de gruttere concurrenten, is maar ik op die afstand. Dus ja, ik ging gewoon mijn uiterste best aan en zelfs zo goed mogelijke races rieden. En dan zag ik wel wat zij doet. Ja, nee, natuurlijk. Weet ik net wel. Wat is er eigenlijk nedig, denkst? Want, nou ja, het is natuurlijk al mooi 10 liter. Hoe leeg master hier? Hè? Ja, ik vind dat lastig inschatten. Je weet natuurlijk net hoe snel het is, maar in de trainingen merk ik wel dat het gewoon snelle omstandigheden binnen. En volgens mij is het iets heel erg goed. En ja, ik denk wel dat het een hoog niveau wordt dit weekend. Ja, maar als dan de eerste 400 aanstoot de finish komt, en dan, wat voor 10 Sisto dan, Sjoen, dit is, we staan tevreden bij wijze tekst? Ja, dat vind ik lastig zitten, omdat er dan net een wedstrijd is rieden en er wist het nooit meer in, zoals is maar hoe snel het is. Dus ja, dat kan ik pas sissen naar die is maar hoe snel de omstandigheden binnen. Ja, en dan die 1000 meter. Dat is natuurlijk in een afstand waar ja, hoe mag het een beetje sissen, een beetje ruzie, maar hoe misschien mag het samen een beetje sissen, ja? Ja, een beetje wel. Het kan natuurlijk heel erg goed, het hullen hier. En dan op het NK heb je zo'n val, wat eigenlijk roet in het eten, is maar gooit. Dus dat vind ik gewoon heel erg zonde, maar ja, ik ga hopelijk dit weekend laten zien dat ik het wel in me heb. Ben je daar extra gedreven op? Dat is eigenlijk wat ik me afvreeg, om op die 1000 meter te liggen. Ja, wel een beetje, zeker. Ja, natuurlijk is mijn doel gewoon om de 400 zo te rieden. Maar ik absoluut de 1000 meter om gewoon te laten zien dat ik dat ik ken. Ja. Ja. Nu zie ik dan eventjes Chen bij deze training. En nadat hij het, wie is volgens mij even een drokje peteren met Jordan Stols. Oh, ja. Wij vregen nu zo af, waar zou dat nou ook in? Oh, dat weer heel kwad. Ja, ik vreeg gewoon even als hij de kleer voor wie en dat hij er zin in hier. En hij zei dat hij er zin in hier, dus ja. Ja, dat wie het. Ja, dat wie het eigenlijk Dat meer. is eigenlijk net heel spannend. Nee, helemaal net spannend, nee. Nee, dat is wel een fenomeen, hè? Het Ja. is wel jammer dat hij eigenlijk net bij de toernooi riet. Nee, dat is wel jammer, maar ik snap hem ik wel. En het is natuurlijk voor hem ook een mooie uitdaging om een keer ja, de allround te doen. Hij is nog super jong, dus er komen nog genoeg sprinttoernooien die hij kan winnen, denk ik. Als nou tot slot, als nou kiezen maar tussen een titel bij de 400 meter, die is toch haast 2, of dit toernooi winnen. Wat is eigenlijk mooier, de WK afstandstitel of een WK sprint? Beide is natuurlijk mooi, maar ik in ook natuurlijk hoop ik ooit wel een keer het WK sprint te winnen, want die heb ik nog net. Nee, dus die zit eigenlijk op dit moment bovenaan de lijst. Ja, ja, eigenlijk wel.